Van harte welkom op de luchthaven van Curaçao. We vragen u te blijven zitten met uw stoelriem gesloten totdat het vliegtuig volledig tot stilstand is gekomen aan de gate en de gezagvoerder het teken stoelriem vast heeft uitgedaan. Als u straks op bij het openen van de bagagebakken, handbagage kan zijn verschoven en hierdoor eruit vallen. En voor de passagiers met eindbestemming Curaçao controleert u goed al uw bagage zodat u niets aan boord achterlaat. Ik maak u erop attent dat roken hier op de luchthaven van Curaçao niet is toegestaan. Wacht u alsjeblieft met roken totdat u het luchthavengebouw heeft verlaten. De lokale tijd is 6:15 in de avond en de temperatuur is 27 graden. Namens TUI, gezagvoerder de heer Heijmans en zijn bemanning neem ik afscheid van de passagiers met eindbestemming Curaçao. We hopen dat u vandaag een goede vlucht met ons heeft gehad. Wij vonden het heel fijn dat wij u als gast bij ons aan boord mochten ontvangen. Wij danken u voor het vliegen met TUI. Wens u voor nu een hele fijne en zonnige vakantie TUI op Curaçao of een hele goede thuiskomst. En we hopen u de toekomst weer te mogen verwelkomen aan boord van een van onze vliegtuigen. Dames en heren, dank u wel. Nog een prettige avond en heel graag tot ziens. Passagiers met eindbestemming Schiphol-Amsterdam. Als zo dadelijk de verlichting van het teken stoelriem vast uitgaat, verzoek ik u om rustig te blijven zitten, zodat de passagiers met eindbestemming Curaçao de gelegenheid hebben het vliegtuig te verlaten. Als al deze passagiers zijn uitgestapt, dan kom ik bij u terug met verdere informatie over het verloop van uw reis. Vriendelijk verzoek, passagiers eindbestemming Amsterdam, blijft u in eerste instantie rustig aan boord, totdat nadere informatie volgt. Dank u wel. Damas y caballeros, un feliz tarde y pomini e fushisa di Curaçao. Nosso primo Bogota, que era a cidade com Palmará, e uma cidade para comprar seguridade paga, e avião está por completo no terminal. Tendo na cuenta também compartimento para equipagem de manco e equipagem por slip e salicai. Um momento, nós aberto de a porta aqui, hasta que solamente possível parte para fora e terminal. Hora local da 4:06 da tarde, e a temperatura já volta de 27 graus centígrados. Na nome de TUI, vossa viagem, capitão e demais tripulação, nós quero desejar feliz vacância ou por regresso para casa. Agora prometo desembarcar para controlar o compartimento para equipagem de mãos, saco de estudo relativo ou pertence ao personal. Mas e passo feliz tarde. Passageiro não puder continuar conosco para Amsterdam, para agora explicar para aquela cidade, mais informação para continuar disso. Sounds wise.